Mitch, blijf ze gewoon maar iets meer op afstand. Als ze... Kom maar mee, Mitch. Als je... Doe de camera. Als je hier zo staat. Ja, kijk, we kunnen eigenlijk al vanaf hier kijken. Ja, het is nou fantastisch mooi weer. Het is fantastisch lenteweer. De kattenmieskes die staan nou volop in bloei. En door profiteren, want hier ook, hè, als imkers zien, we draaien ons we kijken deze kant op, Bas. We kijken die kant op. Ja. Kijk, dat zien de kattenmieskes. Die gele. Die gele. Dat vinden die fijn? Ja, dat vinden de bijen fantastisch. Daar zitten ze nou volop op. Om stuifmeel, dat is een eiwitrijk voedsel, te halen. En daarachter staan nog andere soorten en die zien wat later. Dus hij doet ook een beetje spreiden. Het je vroeger en later. En straks begint het fruit te bloeien, dan begint dat. En de wilde kers daarachter langs de A73. Begint dat allemaal te bloeien. En dan hebben de bijen continu voedsel. Maar het is zo, hè. Over 14 dagen staan hier nog 10 bijenvolken. Want dan is het heel uitgeput of zo? Of, nee, uitgeput, nee, die zien dan allemaal weg. Die hebben voor de verhuur. Die moeten weg, hè. Die moeten voor mij, klinkt een beetje raar, maar die moeten geld opbrengen. Ja, die ben ondernemer. Ik ben ondernemer, ja. Want die drie, die gaan vanavond nog weg, die gaan naar een aardbeienkas. Die doorstaan, die gaan ook nog weg. Ja, eigenlijk alles. Alles wat er staat. Een paar kleintjes, volkjes die te klein zijn voor te verhuren. Maar ik zeg altijd, kleine kindjes die worden groot. Dus, en ik heb niet allebei volken tegelijk nodig. Hè. Zo zeg ik dat ook altijd. Ik heb er nou nodig, ik heb er straks nodig en ik heb er daar nou ook nog nodig. Dus goed plannen is ook wel... Ja, maar die bijen plannen zich dat zelf. Hè. De ene is wat kleiner, wat groter. Dus we halen steeds de vitale volken eruit. Die breng je naar de opdrachtgever. En dan komen ze ook wel weer terug. Meestal komen ze terug nog, als ze boete hebben gestaan, zit er nog een emmer honing in. Dat is ook wel mooi. Ja. De honing die oogsten weer ook goed. En daar houdt mijn vrouw heel veel mee bezig met de honingverkoop. Hey, en bist je nou ook iemand die zichzelf als een natuurliefhebber ziet? Ja, dat denk ik wel. Want dat is wel heel belangrijk werk. Kijk, de verdiensten die een boter aan mij. Ik denk het wel, maar ik zie dat te weinig voor mezelf. Maar ik ben wel echt een boetemens. Ik zie eigenlijk alles wat er om je heen gebeurt. Hè? Het hele mooie is dat we hebben door laatst nog een torenvalkenkast samen met mijn buurman opgehangen. Maar er staat nog een oude kast. En hij had eigenlijk nog nooit iets ingezeten. En ik zat een lader er tegenaan, vloog er zonder neurloed. Ik verschoot er gewoon van. Ik denk, oh shit, heb ik er niet verjaagd. Dat wel, maar je ziet zo'n kleine dingetjes, ik ben altijd met de natuur bezig. Ja. Oké, die beumpjes zie je staan, hier allemaal dit. Dat is allemaal zelf. En mijn zoen heeft ook best wel veel ijver in. Aha! Zit er misschien een opvolger aan te komen dan? Ja, wie weet. Wie weet, ja. Dat zou je, ja, wie weet. Ze mogen. Ze mogen, maar ze moeten niet. Is dat, hoeveel kinderen is ze? Twee. Twee jongens. Twee jongens. En de oudste, of de jongste, die heeft er eigenlijk allebei wel, maar de jongste is vooral, die is er vooral op dit moment mee bezig. Want hij komt nou ook, komend seizoen, vanaf 1 april, komt hij 3 dagen bij ons in dienst. Gewoon, daar zitten wij in de drukke periode. Het heet bezig in een baas kunnen regelen. Dat hij 3 dagen minder gaat werken en dan komt hij bij ons. Klinkt veelbelovend. Ja. Maar bist ik ook bist ik bijvoorbeeld ook een stagebedrijf of zo? Want daar zie je Juverta zitten. Ja, weet ik. Heb ik wel eens die vraag gehad. Dan ben ik eigenlijk te onrustig. En daar zit er iemand achter mij en dan moet ik daar heel veel energie in steken en dat kost me dat heel veel energie. Ik heb het wel eens gedaan. En ik heb gewoon gemerkt, dat is niet mijn ding. Helaas. Nou ja. Helaas. Ik zou eigenlijk best wel iemand, als iemand zich zou melden van hey, ik kan best wel zelfstandig werken, ik kan u assisteren in heel veel dingetjes. Nou, dan zou ik denk ik 10 jaar zeggen. Al is het maar ook, ik heb ook ander werk. Ik heb bijenwerk, maar ik heb ook schoonmaakwerk. Ik heb ook bijenkastjes klaarmaken, raampjes insmelten. We hebben het hele jaar rond. Het jaar rond hebben we weer werk. Dan denkt je, een imker heeft in de winter niks te doen, kan je op de rug gaan liggen. Echt niet. Wat duurt het dan?
bijenkast schoonmaken, opruimen, die bijenstanden. Hier de tuin heb ik helemaal gesnoeid. Dat moet binnenkort nog allemaal enkel door de versnipperaar heen. Altijd werk. Ik dacht juist dat bijen in de winter met propolis de boel afkitten en dan zich rustig houden. Maar dat hebben ze in de herfst al gedaan. Dat is eigenlijk het jaar rond doen ze dat zelfs. Oké. Ja. Dus de kans in de winter, en waar blijft dat volk dan? Hier, die blijven hier in die kasten Maar als staan. ik die kast wil schoonmaken, wie werkt Nee, we hebben zoveel kasten dat eigenlijk we roleren heel veel door. Ah. Dus die kasten blijven vol, maar er zijn ook heel veel kasten die komen leeg. Dus... En die leeg zien, wat nu al leeg komt, maak ik nou al niet meer schoon, want ik heb nu focus op andere dingen. En wat vuil is, gaat nu eigenlijk zeg maar een loods in, een ruimte. En die pakt van de winter pas weer op. Oké. Ik ben nu focussen op de bijen. Ja, ik leer ook weer bij als ik met die stond te praten. Wie is het met de hoornaar? Want hoornaars die kunnen bijen behoorlijk pijn doen. De Aziatische hoornaar, dat is toch wel een aankomend probleem. De Aziaten, hè? Ja. Het is echt een invasieve soort, dus gewoon die hier niet toezuurt. En ze kunnen bijen heel veel schade aanrichten. Heel veel schade. En dat is toch wel zorgwekkend eigenlijk. Ja. Heb je er wel eens ervaringen mee gehad? Ja, ik heb er ervaring mee gehad. Maar hier, ik moet zeggen, hier in ons Noord-Limburg valt het nog mee. Afgelopen jaar is het in Horst hebben we er gehad. In Wellerlooi heb ik er ook een gezien. Ik heb mijn vrouw, hè. Oh. Maar die denkt zo. Die denkt van, ik blijf nog even op afstand. Ja. Dus de hoornaar. Er is heel veel aandacht voor bij de imkers onderling om ze onder controle te houden. Het kost heel veel geld om ze te bestrijden. Ja, want er zijn bedrijven die dat doen. En die jongens, ik ken die goed, die kregen er best goed voor betaald. Maar de provincie die wil dat geld huurlijk laatst weer in gaan trekken. En dan moeten we wel zien hoe het komend jaar gaat lopen. Ja. Ja, dat is een heel groot probleem. En in België zitten er bijvoorbeeld heel veel al van die nesten. In Vlaanderen. Ja, het is... Ik weet het nog niet. Maar ik denk mij zo. Laat het maar even gebeuren. Allemaal. Misschien komt dat in evenwicht. Maar ze hebben nodig geen vijanden. En ze hebben echt geen vijanden. Maar zo was het met de processierups ook. We hadden toen die processierups en hebben we nog al de laatste 2 jaar weinig van gehuurd. Ja, wie komt dat? Wat stikken toevallig? Ja, ik denk wel dat we hebben afgelopen jaar een hele natte vuurjaar gehad. Hè. Weet ik niet. Ik denk dat er bijna een evenwicht in komt. Ja. En die werden dan wel bij fietspaden en zo werden die wel bestreden. Dus met zo'n kanon. Ja. Maar dat is wel een goeie, was dit nou zo is. Want ik hoop dat dat in evenwicht komt. Maar in Frankrijk en zo is dat ook al heel veel die Aziat, die hoornaar dan. Ja, er zijn imkers die stoppen, omdat ze gewoon niet meer kunnen imkeren. Ja. Het voordeel is, denk ik misschien bij ons, wij imkeren met veel volk. Hè? En dan hebben ze heel veel keuze om er overal in de weg te vangen. Maar heb je met 2 volk staan, en dan hangt er zo'n bol daarboven in de boom, zo'n nest. En die peuteren, we zien echte dieven, die peuteren over de nest. De vliegbijen vangen ze vooral. Hè. Dus die bijen die hangen als een torenval voor de kast. En dan komen een bijtje, ze grijpen die, ze gaan in de boom zetten, brengen het naar het nest en komen terug. En zo blijven die maar de hele dag op en neer bezig. Kijk, en als er 2 bijenvolken zien en ze vangen steeds die vliegbijen weg. En vliegbijen halen voedsel. Dus zo'n volk wordt ook verstoord in voedseltoestroom. Maar als ik net zei, dan zakt uiteindelijk zakt dat volk in. Ja. En dan kent zich zeker ook de hoornaar-fluisteraar uit Siebengewaald. Ja, Rob Voeste. Die ken ik ook. Ja. Dat heb je misschien al ooit voor de camera gehad. Ja, niet voor dit programma, maar voor het natuurprogramma. Maar die man die is echt een autoriteit. Het is, ook al in heel Nederland. Nou, het mooie is, eigenlijk wel, wij hadden
Ene keer hier, de hoornaar, heb ik 2 jaar terug, afgelopen jaar niet. Hier trof ik hem. En toen was het eigenlijk nog overal heel rustig. Dus Rob had toen nog tijd. Want als je hem afgelopen zomer had gebeld, dan zit hij door heel Nederland te rijden. Ik zeg, Rob, ik heb een hoornaar. Ik kom, zei hij. En hij kwam. En hij ving erdoor rennen. Dat is een netje. Gemerkt. Het had je nog zo'n grote antenne. Zendertje erop? Ja, dat had je gemerkt met zo'n zendertje. En op een gegeven moment hij met een antenne erachteraan. En piep, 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 piep. En ik dacht bij mezelf, jong, je had me helemaal voor de gek. Dat dacht ik echt. Dus ik ben mij gegaan? Ik ben met hem de auto, hè. Toen kwamen we hier Castruyse Venne. Gans achterkant van de Castruyse Venne is hier vogelvlucht 700 meter vanaf. Piep, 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 piep. Hier moet hij ergens zitten, zei hij. En ik geloof het nog steeds niet, hè. En hij pakt zijn verrekijker en die begint daar zo boven in de boom te kijken en die zag niks. En hij zei, ik word even wat verder van de boom afgestoken, kan ik er bij direct kijken. En hij kijkt en zegt, daar zit hij. En die had hem gevonden. Dat vond ik echt bijzonder. Mooi, hè?